Maneira sabia nos comunicar com estudantes também no colégio urbano, e assim nós pedir para responsabilizar para a placa de passantia de estudante do colégio urbano, mesura e motivo de discussão aberta com a mestra para música de pausa, para que o pretexto é docente já que está pensão a opta para não seguir na les mas para que o estudante a protestar awe. Sinds vorig jaar hebben we dat al zo. We vinden dat muziek elkaar een beetje bondt. Weet je wel, je komt bij elkaar, je luistert gewoon gezellig naar de muziek. Het is gezellig dan alleen maar een stil schoolplein. Wat willen jullie? Wij willen gewoon weer dat de muziek terugkomt op het plein. Waarom? Want nu wordt het alweer saai. Want als je het gewoon weghaalt, dan krijg je reacties zoals dit natuurlijk. Muziek stoort ook als iemand moet studeren. Wat vinden jullie van dat? We hebben nog een andere kant van het schoolplein, waar je muziek niet echt zo'n beetje hoort. Daar kunnen kinderen gaan, er zijn altijd lokalen die open zijn, daar kunnen jullie ook gaan. En als je het liever rustig hebt, dan kan je ook naar de kleine kant gaan, de andere kant van de school. Of je vraagt gewoon netjes of ze voor deze pauze muziek uit kunnen doen. Dat kan gewoon. Estudiantes não podem para permitir o uso de música com speaker durante a pausa e também quer para a escola eliminar as demais regras que lo a implementar.